Een 2-1 overwinning op VV Goes, derde divisieclub. Hoe tevreden ben je over de eerste helft? Laten we daarmee beginnen. Ja, dat is niet zo moeilijk, denk ik. Ik denk dat we een hele goede eerste helft gespeeld hebben qua belevingen. Teamwork was goed. Eigenlijk alles waar wij vooraf over gehad hebben, het benutten van de ruimte bij hun. Achter de verdediging hebben we het over gehad. Ik denk dat ze daar kwetsbaar kunnen zijn. En andersom dat je zelf de ruimte weghaalt. En ik denk met de rust had het ook 3-4-0 kunnen zijn. Ja. De kansen van Jelte tweemaal, denk ik. Gino nog. En wij geven verder niks weg. Dus, nee. Nou, ik denk dat je daar ook tevreden over bent. Vooral de achterhoede die nou niks weggaf. We hebben het natuurlijk gehad over HB Amsterdam. Hoek was het heel extreem dat de ballen achter de lijn kwamen. Dat was nu eigenlijk helemaal niet. Nee. Daar hebben we en over gehad in de groep natuurlijk met beelden aan de ene kant. Aan de andere kant hebben we ook op de training over gehad. En dan is het heel mooi om te zien dat ze dat gewoon heel snel oppakken. Aan de andere kant had ik ook wel een eerlijk gezegd een sterke Goes verwacht. Dat ze normaal gesproken echt heel veel snelheid voorop hebben. En ik denk dat we dat heel goed als team, zeg maar. Want het is nooit alleen de achterhoede die daarin iets fout doet. Als team hebben we dat denk ik heel goed opgepakt. Ja, dat zeker. Het wordt dan, op een gegeven moment staat het 2-0. Dan heb je natuurlijk de kans dat je gaat temporiseren. Dat Goes wat beter inkomt, maar dat bleef ook weg. Ja. Temporiseren. Ik zei net, kakte een beetje in op een gegeven moment. Ja, je verwacht eigenlijk dat ze aan gingen zetten. En ik had het idee dat wij zelf een beetje in slaap susten. Waardoor eigenlijk nog die 2-1 viel. Ja. En toen werden we weer een beetje wakker. En ja, dan, je wil wel die 2-1 over de streep trekken uiteindelijk. Er zijn ook geen koekenbakkers waar we tegen spelen. Nee. Weet je, gewoon goede spelers. En ze zitten heel kort op hun competitie natuurlijk. Het begint over anderhalve week al. Dus ik denk dat we al met al goed gedaan hebben. En een beetje met die wissels, ja, dat weten we. En dat het dan even zoeken is. Hè, dat ligt niet specifiek aan wissels. Maar het feit dat je wisselt, vind ik dan. Ja, dat zij zo. Ja. Hoe staan we ervoor na een week? Ik denk dat je blij bent met de progressie die het team laat zien. Ja, zeker. Ik zag jij al op de trainingen. Zeker vorige week donderdag volgens mij. Dat je echt wel zag dat we een stap gingen maken in gewoon het proces waar je in zit. Richting competitie. Dus ik hoop dat we dit door kunnen trekken. Ja. Laten we nog één speler eruit halen. 17 jaar, Mark Romantsov. Dat is toch een bijzondere speler, hè? Ja, het lijkt allemaal heel makkelijk wat hij doet, hè. Maar ja, één fout is vaak het moeilijkste. En dat doet hij fantastisch. Ik denk dat hij één keer een balverlies had. Dat hij een bal verkeerd raakte. En verder zit hij zit er ook goed tussen. Nogmaals, zoek heel vaak de simpele oplossing. En dat versnelt het spel. Ja, dat zeker. Aanstaande zaterdag mogen we weer. De clubs die wat hoger niveau aantikken, die hebben we gehad. Die zijn we eigenlijk goed doorkomen. Puur als je naar de uitslagen kijkt. We gaan nu naar Portugal. Vierde divisieclub die normaal gesproken ergens in de middenmoot eindigt. Ik weet niet waar ze dit seizoen natuurlijk gaan eindigen, maar dat is ongeveer wat het niveau wat ze de afgelopen jaren hebben aangetikt. Wat verwacht je daar van je ploeg? Dat we dit doortrekken. Kijk, wat we van Portugal moeten verwachten, weet ik niet precies. Ik weet wel, ik wist niet eens dat ze in de middenmoot eindigden. Maar ik denk dat dat niet belangrijk is. In die zin, wat ik vorige week zei, dat wij gewoon heel bescheiden moeten zijn en hard moeten werken. Ook tegen Portugal en gewoon elke club. En wat ik volgens mij vorig seizoen hebben met Heerenveen meegemaakt. Dat het lijkt alsof die vierde divisie daar wat sterker is. Dus ik denk dat we gewoon weer aan de bak moeten. Ja. Nou, op naar zaterdag. Op naar zaterdag. Top.